Het is januari 2018 en het waaide toen heel erg. Zoals je ziet, een van de bomen hier aan de Valkeniersweg waar ik woon, staat op punt om te vallen. Het is een best wel zanderige grond, dus de wortels die zijn niet diep gegaan. Die zijn gewoon een beetje aan de oppervlakte gebleven. En zoals het spreekwoord zegt, hoge bomen vangen veel wind. Dat klopt. Dat kun je hier zien. De trottoirbanden en de straat die komen al los te liggen, doordat de wortels door de boom heen weer gaan natuurlijk alles omhoog werken. We zien hier dat de gemeente Gorinchem met wat afzetlinten de straat aan deze kant heeft afgezet. Aan de andere kant ook, maar ja, door de wind is het natuurlijk weer losgewaaid. Dus dat werkt even niet mee. Ik laat jullie even kijken naar een waaiende boom. Nu had ik zelf geen beeldmateriaal van de omvallende boom. Een buurvrouw had het wel gefilmd, alleen ik kan haar YouTube-kanaal niet meer vinden, omdat het al best wel lange tijd geleden is. En als ik hem had gevonden, ik kan haar niet contacteren, want ik weet niet vanaf welk adres het is gefilmd. En sowieso iemand via YouTube benaderen is nogal lastig en omslachtig. Maar goed, we zien hier dat er een grijper bezig is om de trottoirbanden te verwijderen, de straatstenen. En natuurlijk op een gegeven moment probeert hij ook de boomstronk die nog over is, om die eruit te liften. We zien hier dat het met veel kracht en moeite gebeurt, maar ja, het is nogal een hele partij wortels, aarde en wat al niet meer natuurlijk. Er is tussen een container schuin neergezet om daar de stronk in te laden en hier wordt overlegd wat de beste manier is om de stronk vervolgens erin te laden. Je ziet hier iemand van de gemeente de deur alvast openklappen zodat de stronk er eigenlijk in geleden kan worden.
En hier zien we dat de stronk met veel kabaal in de container wordt geladen. Nou, goed gedaan heren. Tijd voor koffie.